Voilà, beste mensen, welkom op mijn reportage over de opmerkingen die ik toch hier heb over Zeeuws-Vlaanderen. Ja, het is namelijk zo, enkele jaren geleden ben ik komen wonen in Zeeuws-Vlaanderen. Dus ik heb natuurlijk gekeken naar de mobiliteit en dat was 7/7 beschikbaar tot 22 uur 's avonds. Dus ik zal het hier even aanduiden op de kaart. Dus hier, de stad Hulst, het centraal busstation hier. Dus men had bussen 7/7 tot 22 uur. Dus men kon gewoon zonder problemen Kloosterzande, Hengsdijk, Vogelwaarde, Zaamslag en zo naar Terneuzen busstation. Daar kon je gewoon overstappen naar het station van Goes, weliswaar wel nog een kleine uur. Dus onder de Westerschelde via de tunnel en met de bus naar het station van Goes. Voilà, station van Goes. En hier kon je dus gewoon de trein nemen, waar dan ook, Rotterdam, Amsterdam. Je hebt alle mogelijkheden, 7/7. Dus helaas is dat allemaal weggevallen, dus we gaan even terug. Voilà. En wat hebben ze gezegd ten eerste? De zaterdag en de zondag is het afgelopen. Blijf je hier aan dat busstation. In het weekend is dat nog de enige locatie dat je kan gaan. En in de week tot 6 uur 's avonds heb je de bus. Dus tot 6 uur 's avonds kan je nog even dit gaan doen hier. En is het ook afgelopen. Dus ja, met alle respect voor busmaatschappijen en zo verder, maar dat is toch wel ongelooflijk om de bevolking zo in de steek te laten. En ook al die politieke partijen die er zijn in Hulst. Je moet er een keer gaan kijken op het internet. Je hebt er zoveel. Het is allemaal mooi om op iedere partij te lezen voor wat zij streven. Maar uiteindelijk, ja, er komt niets uit de bus. Als je weet dat de bevolking al zo lang problemen heeft met mobiliteit, om zich te verplaatsen, dan is het toch wel onbegrijpelijk dat dat allemaal zo lang aansleept. En ook, ja, als die Connexion weet momenteel dat ze problemen hebben met de lijn 10, dan kunnen zij toch heel eenvoudig hier, die lijn hier, want dat is het, meer is het niet, kunnen ze toch gewoon voor die lijn hier tijdelijk 2 bussen voorzien en dat de mensen niet moeten te laat komen op hun werk, op hun studies of zelf moeten afspraken afzeggen. Waarom moet het allemaal zo moeilijk gemaakt worden? Niemand verwijt niemand, maar je moet toch wel een keer eerlijk zijn. Als je de ene dag aan de bushalte staat en de bus komt niet af, de andere dag komt de bus wel af, ja, dan kan je toch wel moeilijk zeggen dat het de schuld is van werken hier in Kloosterzande. Wat ik zeg, er zijn werken, maar de ene dag is die op tijd, de andere dag is die niet op tijd. Dan komt hij niet af, dan valt er geen een bus weg. Dus ja, je moet eerlijk zijn, het klopt toch wel iets niet. Voilà, en er komen ook geen nieuwe projecten hier in Zeeuws-Vlaanderen. Als je het eventjes bekijkt, wat is er nieuw gekomen? Een nieuw winkelcentrum in Terneuzen. Dus iedereen heeft al kunnen zien op mijn video's. Waar ligt dat winkelcentrum? Dat ligt ongeveer, laten we zeggen, hier. Hier ligt dat winkelcentrum. Nu is het namelijk zo, dat winkelcentrum heeft geen openbaar vervoer. Dus dat maakt terug hetzelfde probleem. Dus als je terug met een bus komt, we doen dus de buslijn zo, of de tweede buslijn die langs de Axel gaat.
Want er zijn 2 lijnen, de lijn 20. En ook die heel de toer doet. Voilà. Dus er komt hier geen enkele bus. Dus hier heb je geen bus naartoe. Dus dat maakt, als je hier moet afstappen en je wil naar de winkel gaan, ben je gemakkelijk 20 minuten, 30 minuten en meer te voet, moet je terugkeren. Het is toch ook onvoorstelbaar als er nieuwe projecten worden gedaan, bijvoorbeeld een nieuw winkelcentrum, ik zal dat nog even tonen hier in beeld. Voilà, hier zie je goed de locatie waar dat winkelcentrum gelegen is. En je ziet ook de hele stip. Voilà, hier zie je ook de locatie waar dat winkelcentrum gelegen is. Je ziet dus ook de groene lijn, de buslijn. Dus ja, een volledig nieuw project van winkels, waar dat er dus geen bus naartoe gaat. Dus het is toch wel ook ongelooflijk om... er is al zo weinig in Zeeuws-Vlaanderen. Als je dan iets nieuws doet, een nieuw project, is het niet toegankelijk met het openbare vervoer. Dus hoe is het mogelijk dat men daar niet aan denkt? Ik kan begrijpen dat men bij zaken van vroeger kan men misschien niets meer veranderen, maar jullie doen nieuwe projecten, men ziet het hier, en er is geen transport. Is hier nog een beeld op dat nieuwe shoppingcentrum. Wat is er daar allemaal? Ja, de Aldi, de Actionwinkel, Quantum, Agrimarkt. Dan rechterover heb je ook de grote zaken als de Gamma, de Leenbakker enzovoort. Dat zijn toch leuke winkels, dat je toch kan zeggen van, oh, ik ga even in het weekend naar die winkels, een keer een wandeling gaan maken, een keer mijn tijd gaan verdoen daar. Maar bon, er is geen transport. Zoals je ziet hier op de parking, ja, het is allemaal mooi en wel. Er komen nieuwe projecten, maar er komt geen openbaar vervoer. En het gekste van al is dat net hier naast dat winkelcentrum is het treinstation, het oud treinstation van Terneuzen. Dus als je even op de dakparking gaat van dat winkelcentrum, heb je zicht op het treinstation van Terneuzen. Dus dat is een treinstation die momenteel wordt gebruikt voor goederentreinen. Ik vermoed dat het een aansluiting heeft tot het station van Mechelen. Dus de sporen liggen er zijn treinen, maar er is geen vervoer voor de reizigers, voor pendelaars. Waarom wordt dat niet veranderd? Dat de mensen naar België kunnen gaan. Dat we transport hebben 7 op 7. Het ligt er allemaal, maar er wordt geen initiatief genomen. We gaan even terug gaan naar het schema. Dus nog even hier, gaan we zeggen hier België. Dus hier Nederland. Voilà, dus hier treinstation. Voilà, als dat treinstation hier zo actief zou staan, wat zijn de voordelen ervan? Ongelooflijk, men kan overstappen op die bus 20, men kan dus via de Westerschelde-tunnel naar het station van Goes gaan en men is vertrokken overal. Dat treinstation ook de mogelijkheid om direct naar België te gaan, naar Mechelen, aansluiting tot Brussel en men is overal vertrokken of naar Gent. En ook de mogelijkheid natuurlijk om dan vanaf hier, via de bus 20, is men snel in Hulst. Dus alle mobiliteit is opgelost. Er is een vloeiende werking voor mensen die dus studies doen, die werken. Voor het algemene, hoe zou ik zeggen, de mobiliteit voor iedereen. En ook terug de mogelijkheid om de mensen om te gaan winkelen hier in Terneuzen. Want zoals iedereen weet, Terneuzen dat loopt leeg. De straten staan tientallen winkels te huur. Er is onvoldoende volk. De mensen gaan terug de mogelijkheid hebben om een dagje naar Terneuzen te gaan. Dus het zou toch allemaal een positieve zaak zijn voor iedereen. En natuurlijk zit men met de zwakke lijn hier nog altijd de lijn 10 hier. Zaamstag, Vogelwaarde, Kloosterzande, Hulst. Dat is natuurlijk wel een lijn dat wenselijk 2 keer per uur zou moeten bediend worden, of tenminste aangepaste uren en terug 7 op 7.
Ik zeg de opties van haltetaxis te nemen, dat je 2 uur op voorhand moet bestellen. Buurtbussen, die eigenlijk ja, maar bepaalde locaties gaan, is echt geen oplossing. Dus ik zeg om alles in goede baan hier te brengen op het gebied van mobiliteit. Het is toch wel mijn mening. Het treinstation terug actief zetten. Een oplossing voor de bus 10. En zo heb je hier een vloeiende verkeer waar dat die voor iedereen ten goede komt. Nog eventjes tot slot. Hier heb ik nog gezegd op Kloosterzande, Walsoorden. Dus u kan ook zien in mijn video's. Was ik daar net, dus Kloosterzande, dus ook ja, de baan van de weg 10. Kom van Hulst, ga via Kloosterzande en keer terug. Hengsdijk, Vogelwaarde en zo verder. En dus hier naar Hulst. Hier heb je ook toch wel een mooie streek van Walsoorden. Prachtig om te gaan fietsen. Een mooi zicht op de Westerschelde. Dan heb je hier ook Perkpolder. Ik heb erover gelezen dat ze hier in dat Perkpolder een project hebben om vakantiewoningen te zetten. Een luxe zeehaven en ook een golfterrein. Een luxe restaurant en zo verder. Dat is een heel project. Je kan erover lezen op het internet. En zoals bepaalde lezers mee gemeld hebben, was er vroeger een boot. Waarschijnlijk was er een boot naar de andere kant hier. Dus het was allemaal goed en wel. De mensen die hier woonden konden naar de andere kant. En konden bij wijze van spreken naar het station gaan van Goes. En ze waren ook vertrokken naar alle kanten van Nederland. Die boot is er niet meer. Dat valt allemaal weg. Dus het zou toch ook een goede zaak zijn als men hier zoveel miljoenen moet aan spenderen aan dat project hier. Waarom komt er niet terug een boot naar de andere kant? Dat al die problematiek hier met de mensen die hier vastzitten, men moet toch wel eerlijk zijn, het is een grensgebied. Want ik zeg, de Westerschelde, je bent er en je kan nergens meer weg. En het zou toch een goede zaak zijn, moest er terug een verbinding hier komen. Zelf moest er hier een fietsbrug komen, moest er een project komen naar de andere kant hier. Wat ik zeg, om naar Terneuzen te gaan. Dan zie je dus voor de mensen om naar Terneuzen te gaan, dus hier. Dus dat ze dan niet project willen doen. Walsoord, Kloosterzand, dus je moet bij wijze van spreken naar Terneuzen gaan. Je moet de Westerschelde-tunnel nemen. En dan kan je eventueel naar Goes, om daar de trein te nemen, om verder te gaan naar Rotterdam, Amsterdam of alle kanten van Nederland. Bergen op Zoom, Roosendaal natuurlijk niet te vergeten. In Roosendaal een centraal punt, waar dat je dus ook de trein kan nemen naar Antwerpen. Wat ik zeg, de trein die in is, ik heb regelmatig vroeger de trein genomen. Het gaat allemaal zeer vlot. Maar ik zeg hier, in dat gebied hier, men zit volledig vast. Dat is het grote probleem. Men zit vast, want... Nog eventjes zo aanduiden. Men is volledig geïsoleerd hier. Iedereen weet, als je hier woonachtig bent, je komt hier terecht, bijvoorbeeld in een mooie woning, je weet van iets en dan wil je ergens naartoe en je kan nergens meer naartoe. En het is dat die moet veranderen. Ik zeg, als men via de Westerschelde gaat, de Westerschelde-tunnel, naar Goes, men is gemakkelijk 1,5 uur kwijt. En het is ook niet meer interessant dan om te zeggen van ik ga naar Antwerpen via die baan hier en zo, je bent meer dan 2 uur kwijt. Dus wat blijft er over? De grens hier, Hulst, Sint-Jansteen naar België, of de rechte baan van Hulst hier, via de Klingen en zo verder, die streken. Maar ik zeg, dat trekt niet aan. En we zitten toch wel met een groot probleem hier, voor alle mensen hier in Zeeuws-Vlaanderen. Men is volledig geïsoleerd. Men moet eerlijk zijn, zelf iemand die 1 wagen heeft, als die weg is, niemand kan nog weg. En
dat is net het probleem, de bus 10, 1 per uur. Maar als er een problemen zijn, iedereen weet als er een zieke chauffeur komt, die niet kan werken net, er is geen vervangende, er is geen bus, je kan nergens meer naartoe. Je moet ook begrijpen, ja, als die bus niet komt, je kan niet meer overstappen op de bus voor naar Antwerpen te gaan. Je bent letterlijk enkele uren kwijt. Dus ik kan ook niet begrijpen dat de politieke partijen hier, die, bon, als je even surft op het net hier in Hulst, je hebt er zoveel. Maar alstublieft, zien jullie de ernst niet in? Het is toch niet alleen maar een project die in de kijker moet staan van Perkpolder, of een nieuw winkelcentrum hier die er gekomen is in Terneuzen, maar even ernstig, de mobiliteit hier, dat is hier niet meer te doen. Bon, als je dan even surft op de website van provincie Zeeland, wat ik zeg, die politieke partijen en zo verwijzen altijd naar, dat zijn zaken voor provincie Zeeland. Oké, we gaan op die provincie Zeeland, op de website zeeland.nl, dus je gaat naar verkeer en openbaar vervoer. Het staat allemaal mooi, met foto's en wat weet ik allemaal, maar als je eventjes verder gaat, openbaar vervoer, voilà, men spreekt hier dus over oplossingen, dus de buurbus, 18 buurbussen in Zeeuws-Vlaanderen, 3,5 euro per rit. Je kan dus ook de kaart open doen waaraan ze rijden. En dan ook de haltetaxi. Dus de haltetaxi is een taxi die er komt als de bus er niet meer is. Dus op de vroegere busuren, die er dus vroeger waren, door het feit dus dat de bus er niet meer is, komt nu de haltetaxi. Die haltetaxi moet 2 uur op voorhand gebeld worden. Die rijdt natuurlijk niet tot aan je huis, die rijdt van halte naar halte. Bon, ik heb het in de praktijk vele keer toegepast. Het is echt een oplossing voor je vrije tijd. Als je professioneel bezig bent, is het echt geen oplossing. Waarom niet? Je komt aan het busstation van Hulst om 18 uur. Je hebt bijvoorbeeld net je bus gemist. Je belt dus de haltetaxi op. Die komt om 20 uur. Die komt 2 uur later. Natuurlijk ga je zeggen van, je moet maar de haltetaxi opbellen om 4 uur, dat die komt om 6 uur, maar bon, zo werkt het ook weer niet. Het is namelijk zo, die haltetaxi mag niet rijden op de uren van de bus. Die mag enkel komen buiten die uren, maar moet dus wel besteld worden en is niet ter plaatse. Dus het is niet zo, als je daar aan dat busstation staat, dat die taxi daar staat, die zegt, oh, ik heb even de bus gemist, ik ga die taxi nemen. Dat is er niet. Dus ik heb het in de praktijk gehad. Ik kwam er om 6 uur toe en ik was om 8:30 thuis. Om 10 kilometer te doen. Ik moest 2 uur wachten op de taxi. Plus ja, die taxi komt, je moet ook nog je tijd nemen om naar huis te gaan, plus nog een stuk te voet. Dus ja, dat zijn allemaal mooie oplossingen voor mensen die vrije tijd hebben, die in vakantie zijn, die in pensioen zijn. Mensen die in pensioen zijn in Zeeuws-Vlaanderen, dat is allemaal, ik kan het allemaal regelen met die haltetaxi, met dat vervoer. Maar even ernstig, als je professioneel bezig bent, naar je werk moet, naar je studies moet combineren met buurbussen die niet rijden in het weekend, met haltetaxis die niet komen op vele locaties, daar ben je echt niets mee. Dus de dag van vandaag hier 2018 in Zeeuws-Vlaanderen, je komt hier wonen en je bent volledig geïsoleerd van alles. Van de winkel, van je werk, van je studies, van alles. Aan de ene kant heb je de Westerschelde. Je kan nergens weg, want er is geen veerboot naar de andere kant. De enige kant dat je kan is naar België met de lijnbus. Gelukkig is de lijnbus er nog. Natuurlijk hier op die website van de provincie Zeeland, als je dus even verder gaat, is dat allemaal mooi. Dus men spreekt zelf van een Westerschelde ferry. Dat is waarschijnlijk dat is die ferry die is aan de kant van Zeeuws-Vlaanderen
Vlissingen-Breskens. Daar is er inderdaad zo'n veerboot die je van de ene kant naar de andere kant brengt. Maar waarom is er geen veerboot in Kloosterzande daar? Als er daar een boot zou zijn in Kloosterzande, men gaat van Vogelwaarde naar Walshoorden, men neemt de boot en men is naar de richting Goes treinstation. Men kan vanuit Hulst gaan, dat is er allemaal niet. Dus ja, staat allemaal wel mooi op die website. Voor iemand die Zeeland niet kent, die leest die site, zegt wauw, het is toch allemaal wel super modern, maar men mag toch niet ontkennen. In de praktijk, sorry, er is hier toch wel een serieus probleem. Men moet toch eerlijk zijn. Jaren geleden had ik transport 7 op 7 tot 22 uur. Ik moest niet klagen. Maar dan op een bepaalde dag valt alles weg. Er wordt niet geluisterd naar de bevolking. Hier in Zeeuws-Vlaanderen, men kan beslissingen nemen de dag op morgen, bij wijze van spreken. Plotseling kom je ergens en er is geen transport meer. Allee, even ernstig. Even ernstig, alstublieft. Ja, en als men dan even surft op websites van de politieke partijen hier in Van Hulst en omstreken, het is allemaal mooi. Ik ga me nu niet uitspreken voor welke partij dat ik voorkeur heb, maar ik zal eventjes toch wel vlugger overgaan. Algemeen Belang Groot Hulst heb ik gehoord dat dat de grootste partij is. Bon, er staan op iedere website leuke zaken. Dat men zegt van, oh, dat is wel interessant, dat men dat in de belangstelling brengt. Bijvoorbeeld hier, wat is dat hier? Verbod gebruik industriegrond verbaast Raad Hulst. Het ophogen van de westelijke Perkpolder mag niet met industriegrond. Ja, dat gaat waarschijnlijk over het project van die Perkpolder. Hier zie je ook hun plan, zo de golfbaan waar dat de woningen zullen komen, een camping en dan hier ook de luxe zeehaven en dat hotel, restaurant. Ik vind het wel, eerlijk gezegd, ik vind dat Zeeuws-Vlaanderen inderdaad projecten nodig heeft. Want nieuwe projecten komt er ook nieuwe tewerkstelling. Dat is ook logisch. Als er nieuwe zaken worden gebouwd, meer mogelijkheden tot werk. Iedereen is nodig. De mensen van de bouw, de mensen van voor dat hotel en restaurant. Men moet erin eerlijk zijn, maar bon, de nood van de bevolking moet ook wel in acht gehouden worden. Dat is toch ook wel soms het probleem van de woningen in goede gebieden. Zijn er nieuwe sociale woningen? Ja, er staan er wel zoveel leeg, maar bon. De mobiliteit, het probleem van ouder worden, dus men moet toch ook wel kijken naar de bevolking. Wat is er eerst nodig? Dus ik ga een keer gaan naar een andere partij hier. Voilà. CDA Hulst. Het ziet er allemaal mooi uit. Ik zeg, als je op die websites komt, dat geeft direct een mooi beeld. Mensen die hier aan het fietsen zijn met een mooi landschap. Een duidelijk blik op Zeeuws-Vlaanderen. Je kan ook hun standpunten zien, dat is ook wel altijd casus. Maar op welke partij dat ook maar gaat, iedere partij heeft iets om te zeggen van ja, ik heb iets toch wel interessants die mij aanspreekt. Dan bijvoorbeeld hier, PvdA Hulst. Partij voor de Arbeid. Bijvoorbeeld in deze partij is er toch wel iets heel positief. Men moet toch wel eerlijk zijn hier. Men spreekt over het openbare vervoer. Dus het openbare vervoer die iedereen aanspreekt. Wat ik zeg,
De pendelaars hebben het openbaar vervoer dagelijks nodig. De studenten hebben het dagelijks nodig. Er is geen andere optie. We hebben enkel de bus. En zelf de mensen die een wagen hebben en zo verder hebben ook wel sporadisch dat openbaar vervoer nodig. Dus het is toch wel een goede zaak dat die partij, de PvdA, dat die er toch wel op zijn site zet om te zeggen van, luister mensen, men is hier bezig met de problemen, de actuele problemen van Zeeuws-Vlaanderen, de actuele problemen van die iedereen aanspreekt, want daar gaat het om. Niet alleen maar de lijn 10, maar ook de buslijn 19 die naar Breda gaat, die veel gebruikt wordt door studenten. Niet te vergeten, in Hulst heeft men de bus 19 naar Antwerpen, naar Breda, een heel belangrijke bus. Hier ook op het internet heb ik gevonden, dus ja, zie je, over de grootste partijen van Hulst. Algemeen Belang Groot Hulst. En dan CDA. Dus dat zijn die dat ik daarnet getoond heb, die websites. En dan ook de Groot-Hontenissen. Ja, ik begrijp niet goed. Allee, als iemand die hier niet bezig is met de politiek of zo, ik begrijp niet goed Groot-Hontenissen. Voor wat dat zij streven. Het is niet duidelijk op de site. En dan ook Partij van de Arbeid, PvdA. Een heel duidelijke website en ook actuele onderwerpen voor de bevolking. Dus dat vind ik wel positief aan die partij. Ze houden zich bezig met actuele problemen. En dan zie je ook ja, de andere partijen, het is er dichtbij allemaal. Hulst Plus en zo verder. En dan ook de kleinere, GroenLinks en zo. En ook de D66. En D66 had ik veel publiciteit van toen ik hier kwam wonen. Enkele jaren terug. Maar ik zie toch blijkbaar dat die D66 niet doorgegroeid is. Voilà, dus terug het algemeen blik op Zeeuws-Vlaanderen. Dus ik vind toch wel dat er veel werk aan de winkel is. Niet alleen maar voor mij voor de mobiliteit, maar toch in het algemeen. Als je ziet, ja, de mobiliteit, de bus 10, een dringende oplossing moet er komen. In de praktijk moet er 2 bussen per uur zijn, in de spits, 's morgens en ook in de namiddag als de studenten terug naar huis moeten. Dan ook het probleem van de haltetaxi. 2 uur vooraf opbellen zou moeten veranderd worden naar 1 uur vooraf. Dat men toch minder moet wachten op zo'n haltetaxi. Nog meer extra punten, bijvoorbeeld, er is een haltetaxi nodig tot het winkelcentrum van Hulst, Stationsplein. Dat is de kern van de zaak daar. Mensen moeten kunnen afstappen aan de winkel. Niet op 20 minuten wandelafstand of 30 minuten en meer. De haltetaxi en de bus zou wenselijk zijn dat die komt aan het Stationsplein, ook in Terneuzen. De haltetaxi aan het nieuwe winkelcentrum van Terneuzen. Er is geen halte daar. Er is ook geen buslijn, belangrijk om te zeggen. Dus het is nodig, als er geen buslijn kan komen, dat de haltetaxi stopt aan het nieuwe winkelcentrum van Terneuzen. Dan ook het treinstation. Aan de mensen die hier in de politiek zitten, alstublieft, het treinstation, dat is een grote hulp voor iedereen. Voor de werknemers, voor de studenten, voor de economie van alle winkels in Terneuzen. Dat zou ook in orde moeten gedaan worden. Dan ook, waar dat ze de nieuwe projecten willen doen van Perkpolder, zou het ook geen goede zaak zijn van terug een mogelijkheid te kunnen bieden dat men terug naar de andere kant kan gaan met een veerboot. Of zelf met de fiets, de mogelijkheid om de fiets mee te nemen op de boot, dat men aan de overkant is om de trein te kunnen nemen naar in het station van Goes. Dat zijn toch allemaal belangrijke punten. Niemand gaat het ontkennen. Als ik met de fiets ben in Zeeuws-Vlaanderen, ik zie vele bedrijven die failliet zijn, die gesloten zijn. Winkels die tot de overname zijn. Maar we moeten ook eerlijk zijn, men leeft hier in een verloren hoek. Jullie hebben toch wel een beetje ook een verloren hoek van gemaakt, want men neemt de mobiliteit af van de bus 10. Er is geen treinstation.
Iedereen komt geïsoleerd. Ik zeg, de politiek moet veranderen. Een grotere mobiliteit zal ook leiden tot een betere vloei van de economie terug. Dus dat zijn toch wel dringende punten, vooral die politieke partijen. Want ik zag op iedere politieke partij komen ze met iets af die wel nodig is, die aanspreekt. Maar bon, het moet niet op een website staan van een politieke partij, er moet actie komen. Actie voor iedereen, tot een betere Zeeuws-Vlaanderen. En ik spreek nog alleen maar van die hoek van hier, tussen Terneuzen, Hulst, Balzoorden en zo, maar er is ook de andere kant van Zeeuws-Vlaanderen, van Sluis, Oostburg daar. Ik veronderstel dat er daar ook heel wat problemen zijn. Ik ben nu niet aan die kant, dus ik kan er niet over meespreken, maar die kant kan ik goed over meespreken. Het is toch wel belangrijk dat ze studies kan, dat men vooruit kan. Dat men niet hoeft te zeggen als jong gezin, we zijn het beu in Vogelwaarde. We zijn het beu in Kloosterzande. Men wil verhuizen naar Goes, men wil verhuizen naar Bergen-op-Zoom. Het zou toch leuker zijn om te zeggen, men woont er graag, men wil er blijven wonen, want er komt verandering. Dat zijn toch wel de belangrijkste zaken hier in Zeeuws-Vlaanderen. Voilà, dat was mijn reportage nog over mijn opinie hier in Zeeland en wat er dus wel zou moeten veranderen. Iedereen staat vrij om zijn opinie te geven. Ik weet, bepaalde mensen vinden het positief als ik iets zeg, andere mensen, vinden het niet positief, maar zo is de wereld. Men is vrij van meningsuiting en ik val niemand aan. Ik val geen connection aan, helemaal niet. Maar ik wil alleen maar met mijn films erop duiden van, luister mensen, men heeft ook onze verantwoordelijkheden. Dat kan niet dat men zoveel keer per maand moet excuses gaan geven. Op school, op het werk, op onze afspraak. Overmacht, dat kan toch niet. En ook de economie van Zeeuws-Vlaanderen. Men hoeft er toch niet om te kijken. Allee, de realiteit is er toch, u ziet het toch wel zelf, er moet zoveel verandering in komen. Voilà, bedankt mensen om mijn reportage te kijken over Zeeuws-Vlaanderen.